aqui está de 3 dias que nós estamos organizando beach tennis para empregado no hospital. 70 gente a participar e nós temos 5 categorias. Sim, fun, nós temos advanced woman, advanced man, intermediate woman. Nós vamos começar a fazer 5h30 para começar com a registração e 6h we gaan começar. Het begint nog op bom, de gente está passando bom. E HVT team, hulpverlenersteam do hospital, atrás de comissão aqui, nós temos 4 pessoas. Então, nós estamos organizando essa aqui banda de nosso trabalho também para os colegas. Eu quero agradecer a toda a gente que participar para bem também na tour ganador e me espero de ver toda a gente back no seguinte evento. E dank especial para todos os sponsors que fazer isso aqui possível para nós. Na deze bijzondere week waar we een potentiële storm hadden, waar we al behoorlijk met het team hebben gewerkt om het ziekenhuis op orde te houden, dat is gelukt, hebben we nu HVT Games. Jaarlijks georganiseerd door het HVT-team. Ze organiseren heel veel activiteiten, maar jaarlijks in ieder geval een beachtennistoernooi. Geweldig om te zien dat zoveel mensen aan ons ziekenhuis deelnemen. Enorm belangrijk, want dit is echt waar je het team door wordt. Dus de teamspirit zie je, enthousiasme van mensen. Ik ben enorm trots om hier te zijn. Trots om al die mensen te zien en dat ze allemaal deel uitmaken van het HOH-team. Dus ik heb eigenlijk net beloofd dat ik volgend jaar mee ga doen. Mijn balgevoel is dat laat wat de wensen over, moet ik eerlijk toegeven. Dus ik ben benieuwd, maar volgend jaar doe ik mee. En dan gaan we kijken hoe ver we komen. Dus ik daag iedereen uit om volgend jaar ook deel te nemen. En met elkaar nog meer mensen hier te hebben staan en gewoon plezier hebben met elkaar. Dus dankjewel voor de organisatie, dankjewel aan iedereen die hier was en deelneemt.